Het wie het even wennen, maar dat wat koudere waar. Maar het wie wel gewone temperaturen voor deze tijd van het hier. En toen kwam er nog een beetje ruimkant op, maar dat brokkelde ik alweer uit. Uiteindelijk keken we eens het bleef droeg of het moet morgen al wezen dat er een aantal buien van komen. Wel, joen en vannacht. We hebben het door opklarings, we hebben het door bewolking en het bleef droeg. Temperaturen. Ik denk dat we uitkomen tussen de 8 en de 10 graden. De hegere temperaturen in het zuidoosten van de provincie, maar de meeste bewolking daar en op de eilonen. En de wind nog altijd uit noord-noordoostwaai en die schrijft zich in het kust en waar het gebied. Wel, morgen. Ja, dan hebben we toch wel kans op een paar buien. Het noordelijke kustgebied, die hebben maar het watergebied blijven vrij van die buien. Daar heb ik de meeste zinnen. En in het zuidelijke pad, zuideerste misschien wat tonger. Maar dat spant er al heel wat om. En dat kunnen dus op plakken pittige buien wezen. De temperaturen, ik denk 14, 15 graden op de eilonen en direct aan zee. Want nog altijd zo'n 16 zontje of 18 graden verder op de provincie. En dan wordt het alweer wat milder. Maar de wind is nog altijd sterk. Noord-noordoost, letter oost-noordoost. En die zal matig en krachtig wezen. En dan op naar het weekend. De simmer komt weer om. Op vrijdag 20 graden, droeg waar, zinnen en bewolking. Op sneeuw ken ik inderdaad zinnen en nog eens een keer zinnen. Flink wat zinnen zelfs. En een temperatuur om er bij de 19 graden in. Maar dat betekent op de meeste plekken toch wel 20 of 21. En dan de sneeuw erachteraan, maar 19 graden, zinnen en nog altijd een oost-noordoostenwind. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.